Volgens mij is dit weegbree en dat is nog groen. En hier zie je paardenbloem die worden geel en gras wordt geel. Maar die weegbree die blijft mooi groen. Janet Rosenberg is initiatiefnemer van de actie in het gebruik van gif door de gemeente Zuidwest-Friesland. Het werkt het net goed, vindt ze, en het is gevaarlijk. Dat is ontzettend schadelijk voor mensen en milieu. En het komt in ons grondwater, het komt in de zwetten, het komt in ons drinkwater. En daar is het niet uit te zuiveren. Dat is eigenlijk wel mijn belangrijkste bezwaar. En daarbij vind ik het eerlijk gezegd ook ontzettend lelijk wat er van overblijft als ze gespoten hebben. Het gaat om het middel glyfosaat, ook wel als Roundup te keep. Nevens Rosenberg binnen de verband met Alzheimer, kanker en tumoren. En het is ook net zo'n verbisten. Bij gelijks van de skiëp van hoerder Jos Robroek, die het onder oren in Heegwaaidje. Het lijkt me niet een gezonde situatie dat je een schaap, en met name rammen die in de voedselproductie komen, dat je daar grote hoeveelheden glyfosaat in gaat vinden. Het komt uiteindelijk weer bij de mensen terecht. De gemeente zal maar het gebruik van glyfosaat ophouden, maar hanteert het nou toch weer de gifspuit. Andere opties zijn volop duurder. Daar ben we volop aan het experimenteren. Daar probeer je wel allerlei dingen uit. Maar dat is gewoon duurder. Je kan bijvoorbeeld met heatwetter, je kan met lucht, maar dan moet je vaker bij de strutten langs om hetzelfde beeld te houden. En dat betekent extra manhoeren, dus ja, dat kan iedereen uitrekenen. Dat kost meer geld. Wat je dus nu doet, is het probleem verschuiven naar de volgende generatie of naar een volgende decennia. Ja, dat vind ik toch niet echt goedkoop. Dat vind ik onnadenkend. Onkruid wordt resistent tegen Roundup en dan zit je met hele grote woekerende onkruiden die je helemaal niet meer wegkrijgt of nog veel meer gif moet gaan spuiten. En de kosten die gemaakt moeten worden om het uit ons drinkwater te zuiveren, die zijn ook ontzettend hoog. Die zijn er wel niet voor de gemeente, maar daar draaien wij ook met z'n allen voor op. Onderzoeken oorskeer toch Roundup hebben verschillende conclusies. Maar nevens de chinstanders had de gemeente al in een nooit testen van de producent zelfs. En dus net nooit onafhankelijke onderzoeken. Ze hebben intussen haast 400 handtekens samelen op petities.nl.